72, hè, was dit toch? Ja. Ik neem aan dat ze gewoon... Goedemorgen op dag 6 van de eerste bezichtiging. Friese hengsten hier in Harig. De laatste dag, de 6e dag. Afgelopen maandag begonnen. 6 dagen, inmiddels 5 dagen gekeurd en vandaag de laatste dag. We wensen natuurlijk alle fokkers-eigenaren en de trainingstallen heel veel succes vandaag. En we beginnen met nummer 271, Pieter H. Pieter H. is geboren op 18 maart 2021. De vader is Omer 493. En de moeder is Riske Dame, Ster A. Merrie uit Wiemer. Hij is gefokt bij S. Hoeksma in Drogeham en eigendom van L. Hoekstra uit Oosterzee. Hij is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 16,1. Nummer 271, Pieter H. Omer keer Wiemer, staat opgesteld voor de jury. ...271, Pieter H. side bij Omer. De moeder is Riske Dame. Stame side bij Wiemer. Breeder S. Hoeksma uit Drogeham. Owner L. Hoekstra, Oosterzee. The height of the width is 167 and a kinship from 17.1. ...272 staat inmiddels voor de jury opgesteld. Quim SR is geboren op 27 maart 2021. De vader is Bastiaan 510 en de moeder is Amarens SR, een stemmerrie uit Tjalle. Gefokt bij Sjoerd de Ruiter uit Nijbeets en in een eigendom van Johan Veenstra en de heer Wesley Teling uit Tsumarum. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Nummer 272 staat opgesteld voor de jury, Bastiaan keer Tjalle.
272, Quim SR, side by Bastiaan. De mother is Amarens SR, een staarmare side by Challe. Breeder, shooterruiter Nijbeets, owner Johan Veenstra en de heer Wesley Teling het Sumarum. Height of the winners 166 and a kinship from 17.7. ...273 staat opgesteld. Theeuwers M. van het Koetshuis. Geboren op 12 februari 2022. De vader is Ulbe 506 en de moeder is Maaike P. van der Slothoeve. Een sportmerrie uit Andries. De fokker-eigenaar is J.B. Stienstra uit Bemmel. 273 is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 16,8. Nummer 273 opgesteld voor de jury Ulbe keer Andries. ...273, Theeuwers M. van het Koetshuis. Side bij Ulbe 506. De mother is bij Maaike P. van der Slothoeve. Sportmare side bij Andries. Owner en breeder J.B. Stienstra uit Bemmel. The height of the winners 162 and a kinship from 16,8. En dan gaan we even terug in de benummering. Nummer 113 is verschoven naar vandaag, naar zaterdag. Nummer 113 staat nu op de straat Tineke van de Hoeve, het Raamzicht. Geboren op 14 april 2022. De vader is Epke 474 en de moeder is Namke van de Stierenweg, een stermerrier Tjerk.
Gefokt en in eigendom van GPM Weren uit Mil. En heeft een schofthoogte van 1,60 meter. En een verwantschap van 18,1. Opgesteld voor de jury nummer 113, Epke Keertjerk. En gemeten op 1,60 meter. ...113, Tineke van der Hoeve het raamzicht. Side bij Epke. De moeder is Namke van de Stierenweg. Staarme side bij Tjerk. Owner en breeder GPM Weren uit Mil. The height of the width is 160 and a kinship from 18.1. En dan stapt inmiddels nummer 276 naar de jury. Hij mag zich daarop stellen. 276 staat opgesteld Tinus van Hameren. Geboren op 1 februari 2022. De vader is Beent 517 en de moeder is Mienke van Hameren. Een sterpreferente Marie uit Lodewijk. Gefokt en in eigendom van H.A.T. Ozinga Timmermans uit Vrouwenparochie. Tinus is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 17,8.
En dan stapt inmiddels nummer 277 de straat op. Uwe van de Spokendam, geboren op 22 februari 2022. De vader is Bent 517. En de moeder is Brecht van de Spokendam, een stermerrie uit Johannes. De fokker is U. Tjeertsma uit Harkema en de eigenaar is de familie Age Okkema uit Siegerswoude. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,4. 277 staat opgesteld, Beent keer Johannes. En gemeten op 1,65 meter. ...277, Uwe van de Spokendam, side bij Beent. De moeder is Brecht van de Spokendam, daarmee side bij Johannes. Breeder U. Tjeertsma uit Harkema en de owner, familie Okkema uit Siegerswoude. De height of the winners 165 en de kinship van 80.4. En inmiddels stelt zich op 278 Vito Kersten, geboren op 10 april 2022. De vader is Tiemen 503 en de moeder is Charlonne en Mary uit Jasper. De fokker is G. Kersten uit Velp en de eigenaar is GPM Weren uit Mil. Vito is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,1. Voor de jury staat opgesteld 278 Tiemen keer Jasper. ...278, Vito Kersten, side bij Tiemen. De moeder is Charlonne, side bij Jasper. Breeder G. Kerstenvelp, de owner GPM Weren uit Mil. De height of the winners 160 en de kinship van 80,1.
279 staat opgesteld voor de jury. Tjalling van de Poesterwaai. Geboren op 6 maart 2022. De vader is band 517. En de moeder is Lieke Francine K. Een ster AAA-merrie van Reinder. De fokker-eigenaar is I. Hoekstra uit Surhuizen. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,0. Opgesteld voor de jury 279. Tjalling van de Poesterwaai. Band keer Reinder. ...279, Tjalling van de Poesterwaai, side by band. De moeder is Lieke Francine K. Stamer, side by Reinder. Owner en breeder I. Hoekstra uit Surhuizen. The height of the weight is 165 and the kinship from 80.0. ...280 staat opgesteld. Tonic af Vimbo. Geboren op 25 april 2022. De vader is Friso 518. En de moeder is Gin af Vimbo. Een stermerrie uit Nanen. Fokker-eigenaar is Helle Vimbo. ...280 is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,8. Op de straat staat op dit moment 280 Friso keer Nanen. 280, Tonic of Vimbo, side by Friso. De moeder is Gin van Vimbo, Starmare, side by Nanen. Owner en breeder Helle Vimbo. The height of the weight is 160 and a kinship from 17.8.
En inmiddels stelt zich op 281. Topper van de Arebohoeve. Hij is geboren op 27 april 2022. De vader is Beent 517. En de moeder is Sakira van de Keizershof, een stermerrie uit Velle. Fokker-eigenaar R. Arends uit Bijlen. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Nummer 281 staat opgesteld voor de jury. Beent keer Velle. En gemeten op 1,66 meter. ...281, topper of de Arebohoeve, side by Beent. De moeder is Sakira van de Keizershof en staarmee side by Velle. Owner en breeder R. Arends Bijlen. Height of the weight is 166 and a kinship from 80.2. Nummer 282 staat opgesteld Upke KDG, geboren op 3 juni 2022. De vader is Beent en de moeder is Veronica van de Kamperdijk. Moeders vader is Torben en is gefokt bij J. de Goede uit in Warder. En in eigendom van de familie Age-Okkema in Sigenswoude. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Nummer 282, Beent keer Torben.
283 staat opgesteld. Zaken van HMV. Geboren op 29 juni 2021. De vader is Ulbe 506 en de moeder is juffrouw P. Een stemherrie uit Sipke. Fokker-eigenaar Vriesenstal van HMV uit Olst. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 16,5. Nummer 283 staat opgesteld voor de jury Ulbe keer Sipke. ...283 zaken van HMV, zaaid bij Ulbe. De moeder is juffrouw P. We staan met zaaid bij Sipke. Owner en breeder Vriesenstal HMV uit Olst. The height of the winner is 160 and a kinship from 16,5. ...284 stelt zich op voor de jury Tinus van der Terpen, geboren op 27 februari 2022. De vader is Ime 507 en de moeder is Roos van der Terpen, een stemmerrie uit Tjalbert. Fokker en eigenaar R.J. Rienstra uit Wommels. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,9. Opgesteld voor de jury staat nummer 284, Tinus van der Terpen, Ime keer Tjalbert. ...284, Tinus van der Terpen, zaaid bij Imme. De moeder is Roos van der Terpen, zaaid bij Tjalbert. Owner en breeder R.I.J. Rienstra uit Wommels. The height of the width is 163 and a kinship from 17,9.
En inmiddels stapt nummer 285 richting de jury en stelt zich op. Tijrijn van de Goangamiden. Geboren op 28 april 2022. De vader is Ime 507 en de moeder is Rijntje van de Goangamiden. Een ster sportmerrie van Tjalbert. Gefokt in eigendom van H&R Brandsma uit Goinga. Hij is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Nummer 285, Ime keer Tjalbert. ...285, Tijrijn van de Goangamiden, side bij Ime. De moeder is Rijntje van de Goangamiden. De star sportmer side bij Tjalbert. Owner en breeder H&R Brandsma uit Goinga. The height of the width is 161 and a kinship from 80.2. ...287 staat opgesteld, Voske van Jonkerslaan. Geboren op 7 mei 2022. De vader is Boet 515 en de moeder is Guusje van het Hakkerveld. En moeders vader is Omer. Fokker Hanegraaf uit Jonkerslaan. En de eigenaar is AHL Hinninga Witting uit Zandberg. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Nummer 287 staat opgesteld, Boet keer Omer. ...287 Voske van de Jonkerslaan. Side bij Boet. De moeder is Guusje van het Hakkerveld. Side bij Omer. Breeder Hanegraaf Jonkerslaan. En de owner HAL
Heringa Witting uit Zandberg. The height of the weight is 166 and a canship from 70.7. ...288 staat opgesteld. Victor. Victor is geboren op 19 mei 2022. De vader is Omer 493. En de moeder is Betske, een stemmer uit Epke. Fokker-eigenaar is B. Pelikaan uit Arkel. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,2. Nummer 288 staat opgesteld voor de jury. Omer keer Epke. ...288, Victor. Side bij Omer, de mother is Betske. De starman side bij Epke. Owner en breeder B. Pelikaan uit Arkel. The height of the weight is 163 and a canship from 70.2.
291 staat opgesteld voor de jury. Marten W. Hij is geboren op 14 maart 2020. De vader is Ulbran 502 en de moeder is Pietrik IB. Een stemmerrie uit Jasper. De fokker is Kobi Weidenaar uit Buitenpost en de eigenaar DM Weidenaar uit Buitenpost. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Nummer 291 staat opgesteld. Marten W. Ulbran keer Jasper. ...291, Marten W. Side bij Ulbran. De moeder is Pietrik IB. Een staarmer side bij Jasper. Breeder Kobi Weidenaar. En de owner DM Weidenaar uit Buitenpost. De height of the winner is 163 en a kinship from 17,7. ...292 staat opgesteld. Topper van de Grote Overbrug. Geboren op 31 mei 2022. De vader is Ulbran 502. En de moeder is Tjitske Boukje. Een stemmerrie uit Alke. De fokker is T. Zwanen uit Helmond. En de eigenaar is Hestergaarden, Beekendonk en T. Zwanen uit Helmond. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,0. Nummer 292 staat opgesteld. Ulbran keer Alke. ...292, Topper van de Grote Overbrug, side bij Ulbran. De moeder is Tjitske Boukje, een staarmer, side bij Alke. Breeder T. Zwanen Helmond, de owner Hestergaarden, Beekendonk en T. Zwanen Helmond. The height of the width is 163 and a kinship from 70,0.
En inmiddels stelt zich op 293 Tjardo van stal Charmai. Geboren op 21 juni 2022. De vader is beent 517 en de moeder is Famke van der Marre. Marne een stermerrie van Arjen. Fokker is Peter en Nienke van der Oest uit Herbaaium en de eigenaar is de familie Age-Okkema uit Siggerswoude. Hij is gemeten op 1,63 meter en een verwantschap van 17,6. Opgesteld voor de jury 293 beent keer Arjen. ...293 Tjardo van stal Charmai, side by beent. De moeder is Famke van der Marre. De stam is side by Arjen. Breeder Peter en Nienke van de Oest, Herbaaium. Owner Age-Okkema, Siggerswoude. The height of the width is 163 and a kinship from 17,6. ...294 stapt het straatje op. En dan gaan we inmiddels alweer bijna naar de laatste toe op de kooi, op de straat. En daarna gaan we een kwartier pauze houden en gaan we aanvangen in de kooi. ...294 staat opgesteld. Titan van Adelprach. Geboren op 9 mei 2022. De vader is beent 517 en de moeder is Isabel van Hovenier-Wester. Een stermerrie van Jurre. Fokker-eigenaar NJC Pinaar en hij is gemeten op 1,63 meter en een verwantschap van 18,0. Nummer 294. ...294, Titan van Adelprach, side by beent. De moeder is Isabel van Hovenier-Wester. De stam is side van Jurre. Owner breeder Pinaar. The height of the width is 163 and a kinship from 80,0.
295 staat inmiddels opgesteld voor de jury. Tabe van der Kroeze Beemke. Geboren op 1 juni 2022. En hij is een nazaat van Wander 512. De moeder is Lieke van der Kroeze Beemke. Een ster sportmerrie van Wiert. Gefokt bij A.O. Dekker in Bakkeveen en in eigendom van P. Dekker in De Wilgen. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Nummer 295 staat opgesteld Wander keer Wiert. De één na laatste op de straat. Daarna gaan we om 9:30 starten in de kooi. Dus een kwartiertje eerder. 9:30 starten we in de kooi. ...295 Tabe van der Kroeze Beemke. Zaaid bij Wander. De moeder is Lieke van der Kroeze Beemke. Een star sportmer zaaid bij Wiert. De breeder A.O. Dekker Bakkeveen en de owner P. Dekker De Wilgen. The height of the width is 166 and the kinship from 70.7. En inmiddels loopt nummer 296 de straat op. De laatste van deze groep. En zoals ik net al aangaf, gaan we dan om 9:30 starten in de kooi. Nummer 296 staat opgesteld, Trinus van Deelzicht. Geboren op 30 mei 2022. De vader is Detmer 519. En de moeder is Geeske van Joudnemer-Lene, een stermerrie uit Jurre. Fokker-eigenaar is H. van der Hoek, Seidsma uit Terband. Hij is gemeten op 1,59 meter en heeft een verwantschap van 18,1. Nummer 296, Trinus van Deelzicht, Detmer keer Jurre. De laatste, en dan gaan we pauze houden tot 9:30.
296, Trinus van Deelzicht, side bij Detmer. De moeder is Geeske van de Jorne Marlene. De Starmare, side bij Jurre. Owner en breeder H. van der Hoek en Seidsma uit Terband. The height of the width is 159 and a kinship from 80.1. This is the last stallion on the street and we start 10:30 in the car. Dit is de laatste dus. En we gaan dus even een pauze houden tot 9:30.
En dan gaan we starten in de kooi. Beginnen we weer opnieuw bij 271. Pieter H., geboren op 18 maart 2021, komt uit stam 15 en heeft een inteeltpercentage van 0,2%. Is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 16,1. De vader is Omer 493 en de moeder is Ritske Dame Ster A. Merrie uit Wiemer. En daarvoor vinden we Idylle Dame, de sterpreferente Merrie van Jasper. Hij is gefokt bij S. Hoeksma in Drogeham en is in eigendom van L. Hoekstra uit Oosterzee. 271 staat opgesteld en er loopt inmiddels door de kooi. Pieter H., Omer keer Wiemer. ...271, Pieter H. side bij Omer. De moeder is Ritske Dame, Stamer side bij Wimmer. Breeder S. Hoeksma uit Drogeham en de owner L. Hoekstra uit Oosterzee. De huidige wit is 167 en een kinship van 16,1. ...272, Quim SR, geboren op 27 maart 2021, komt uit stam 50 en heeft een inteeltpercentage van 0,39. Een verwantschap van 17,9 en hij is gemeten op 1,66 meter. De vader is Bastiaan en de moeder is Amarens SR, een stermerrie uit Tjalle. Hij is gefokt bij Sjoerd Ruiter in Nijbeets en is in eigendom van Johan Veenstra en de heer Wesley Teling uit Sumarum. Nummer 272 in de kooi, Bastiaan keer Tjalle.
273, Theo's M. van het Koetshuis. Geboren op 12 februari 2022 en komt uit stam 44. Hij heeft een inteeltpercentage van 1,37 en een verwantschap van 16,8. Hij is gemeten op 1,62 meter en de vader is Ulbe 506. De moeder is Maaike P. van der Slothoeve, een sportmerrie uit Andries. Verderop in deze lijn vinden we Paulien van der Skar, een sterpreferente merrie uit Rijert. En Swopke, een sterpreferente merrie uit Kobus. Gefokt in een eigendom bij J.B. Stienstra uit Bemmel. Nummer 273, Ulbe keer Andries. 273, Theo's M. van Koetshuis. Zaait bij Ulbe. De moeder is Maaike van de Slothoeve. Sportmer zaait bij Andries. Owner en breeder J.B. Stienstra in Bemmel. De height of the width is 162 en een kinship van 16,8. ...113 staat opgesteld voor de jury. Tineke van Hoeve uit Raamzicht. Geboren op 14 april 2022, komt uit stam 50... en heeft een inteeltpercentage van 1,95. De vader is Epke 474 en de moeder is Namke van de Stierenweg, een stermerrie uit Tjerk. Verderop in deze lijn vinden we dan ook nog Frieske van der Boswijk, een sportpreferente merrie uit Gerlof. Hij is gefokt in een eigendom bij GPM Weren uit Mil. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,1. Nummer 113, Epke keer Tjerk.
113, Tineke van der Hoeve, het Raamzicht, Saait bij Epke. De motor is Namke van de Stierenweg en Staarmeer, Saait bij Tjerk. Owner en breeder GPM Weren uit Mil. De height of the wind is 160 en een kinship van 18.1. ...276, Tinus van Hameren. Geboren op 1 februari 2022. Komt uit stam 219 en heeft een intilt van 1,95. Verwantschap van 17,8. En deze hengst is gemeten op 1,67 meter. De vader is Beent 517. En de moeder is Minke van Hameren. Een sterk preferente merrie van Lodewijk. En verderop in de merrielijn vinden we ook Hinke van Hameren, een sterk preferente merrie uit Leffert. Hij is gefokt in een eigendom van HAT Ozinga Timmermans uit Vrouwenparochie. Nummer 276, Beent keer Lodewijk. ...276. Tinus van Hameren, Saait bij Beent. De moeder is Minke van Hameren. De staarpreferent meer Saait bij Lodewijk. Owner en breeder HAT Ozinga Timmermans uit Vrouwenparochie. De height of the width is 167. En een kinship van 17,8.
En dan hebben we de groep weer compleet in de kooi. De eerste groep vanochtend. Ze zijn vanmorgen gepresenteerd allemaal op de straat. En inmiddels heeft de eerste groep ook al gestapt, gedraafd en gegalopeerd in de kooi. De jury loopt richting het midden van de kooi en dan gaan we zo horen wie er van deze hengsten misschien wel een aanwijzing krijgen naar Leeuwarden. Goedemorgen. De eerste groep van de zaterdag. We beginnen met nummer 271. Wordt ster en gaat door. ...272 wordt ook ster en gaat door. Nummer 273 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals. Schouder is schuin. In de bovenlijn is hij wat strak, vooral op de lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat voldoende kwaliteit in de benen heeft. De stap is wat kort en zou ook wat meer tact mogen hebben in die stap. Nu gaat hij er zelf vandoor. In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer te dragen. Galop is wat neerwaarts, voldoende ruim gesprongen. Nummer 113. Ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals. Schouder is ietsje steil. In de rug zou het paard wat sterker mogen zijn, vooral kruis-lendenpartij. Het kruis is wat rond en wat kort. Het paard heeft wat een recht achterbeen. De stap is voldoende ruim, maar zou wat actiever mogen zijn. In draf is hij voldoende opwaarts, mist wat souplesse en mag meer te dragen. De galop mist ook wat souplesse, is voldoende ruim gesprongen. Nummer 276 wordt ster en gaat door. Dankjewel Piet voor de uitleg van de eerste groep vandaag in de kooi. En de nummers 271, 272 en 276 gaan door naar de tweede bezichtiging en zijn ook alle drie ster geworden.
277, Uwe van de Spokendam. Geboren op 22 februari 2022, komt uit stam 25 en heeft een inteeltpercentage van 3,32. Verwantschap van 18,4 en hij is gemeten op 1,65 meter. De vader is Bernd 517. De moeder is Brecht van de Spokendam, een ster A, Mary uit Johannes. En verderop in deze lijn vinden we dan ook weer de sterpreferente Mary Selek van Sinara. Dochter van Oege. Gefokt bij Tjeertsma Harkema en hij is in eigendom van de familie Age Okkema in Siegerswoude. ...277, Uwe van de Spokendam, saaid bij Bernd. De moeder is Brecht van de Spokendam, maar daarmee saaid bij Johannes. Height of the Wit is 165 en een kinship van 18,4. Breeder U. Tjeertsma uit Harkema en de owner Age Okkema uit Siegerswoude. ...278, Vito Kersten, geboren op 10 april 2022, en komt uit stam 14. Heeft een inteeltpercentage van 0,59 en is gemeten op 1,60 meter. Heeft een verwantschap van 18,1 en is een nazaaider uit Tiemen 503. De moeder is Charlonne en Mary uit Jasper.
En verderop in deze merrielijn vinden we ook Marion, een ster preferente prestatie merrie uit Ferdinand. Nummer 278 is gefokt door G. Kesten uit Velp en in eigendom van GPM Weren uit Mil. 278, Tiemen keer Jasper. ...279, Tjalling van de Poesterwaai. Geboren op 6 maart 2022, komt uit stam 110, heeft een inteeltpercentage van 0,78. Een verwantschap van 18,0 en is gemeten op 1,65 meter. De vader is beend 517. En de moeder is Lieke Francine K., een ster AAA merrie van Reinder. Fokker-eigenaar I. Hoekstra uit Surhuizen. Verderop vinden we in deze lijn ook Francine K., een ster preferente merrie uit Feitse. Nummer 279, beent keer Reinder.
279 Challing van de Pusterwij, side bij Band. De moeder is Lieke Francine K. Staarmeijer, side bij Reinder. Owner en breeder I. Hoekstra uit Surhuizen. De height of the winners 165 en een kinship van 18.0. ...280 Tonic Afimbo, geboren op 25 april 2022. Komt uit stam 32, heeft een inteelpercentage van 3,9% en een verwantschap van 17,8. Hij is gemeten op 1,60 meter. De vader is Friso 518 en de moeder is Gin Afimbo, een stemmerrie uit Nane. Verderop komen we in de merrielijn, gefokt bij Anton Schut. Lisanne van Olden met de Moorten, de modelsport AAA merrie uit Norbert. En Heidi van Olden met de Moorten, de sterpreferende merrie uit Teunis. Nummer 280 is gefokt in een eigendom van Helle Fimbo. Friso keer Nane. 280 Tonic of Fimbo, side bij Friso. De moeder is Gin van Fimbo, Staarmeijer, side bij Nane. Owner en breeder Helle Fimbo. De height of the winners 160 en een kinship van 17,8.
281 topper van de Arebo-hoeve, geboren op 27 april 2022, komt uit stam 43, een inteelpercentage van 0,78. Verwantschap 18,2 en is gemeten op 1,66 meter. De vader is Bent 517 en de moeder is Sakira van de Keizershof, een stemmerrie uit Velle. Hij is gefokt en in eigendom van R. Arends uit Bijlen. Nummer 281, topper van Arebo-hoeve, Bent keer Velle. Number 281, topper of the Arebo-hoeve, side by Bent. De moeder is Sakira van de Keizershof, stammer side by Velle. Owner en breeder R. Arends uit Bijlen. The height of the width is 166 and a kinship from 80.2. En dan hebben we inmiddels ook de tweede groep in de kooi gehad. En komen nu binnenstappen. En de jury zal zo hun plaats weer in de kooi innemen. En dan horen wij welke hengsten doorgaan naar de Leeuwarden, naar de tweede bezichtiging.
277 wordt ster en gaat door. ...278, een rastypisch paard, edel in het hoofd, heeft ook een lange hals die iets horizontaal is. Goede schouderligging, in de rug is hij wat lang en wat gerekt. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben, het paard is ook wat licht sabelbenig. De stap is wat kort, zou wat meer door zijn lijf mogen stappen. Draf is hij blijft hij ook wat kort, gaat hij wat op de voorhand lopen en mag hij meer onderbrengen. Heeft hij ook eens wat moeite met de takt. De galop is voldoende opwaarts, mist daar ook in wat souplesse. Nummer 279 wordt ster en gaat door. Nummer 280, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals, ietsje stijl in het schouder. Voldoende sterk in die bovenlijn. Het kruis is wat kort en wat rond. Het paard zou in de voorbeenstand wat correcter mogen zijn en achter is hij nogal wat Frans. De stap is voldoende ruim, mist daarin wat kracht. De draf heeft hij een goed voorbeengebruik, blijft wat neerwaarts en mist daarin wat ruggebruik. Galop mag wat opwaartser en mist ook daarin wat souplesse. Nummer 281 wordt ster en gaat door. De nummers 277 ster en gaat door, 279 ster en gaat door en 281 is ster geworden en gaat door. De man van het geluid kan even bij de tafel komen. Bas.
En dan gaan we zo beginnen met de derde groep in de kooi. Even een verzoek aan de trainingstallen en de mensen daaromheen. Dat de hengsten alleen aangedreven worden door de aandrijvers in de kooi. En niet van buitenaf graag. Dus hengsten worden alleen aangedreven door de mensen in de kooi. En graag om de kooi heen rust. ...282 Upke KDG, geboren op 3 juni 2022, komt uit stam 110, heeft een inteeltpercentage van 0,59 en een verwantschap van 17,7. Hij is gemeten op 1,66 meter en de vader van deze hengst is Beent 517. De moeder is Veronica van de Kamperdijk, een merrie uit Torben en gefokt bij J. de Goede uit Warder. De hengst is een eigendom bij Age Okkema in Siegerswoude. Nummer 282 Upke KDG, Beent keer Torben. ...282 Upke KDG, zaait bij Beent 517. De moeder is Veronica van de Kamperdijk, zaait bij Torben. Breeder J. de Goede Waarder, owner Age Okkema Siegerswoude. The height of the width is 166 and a kinship from 17,7.
283 staat opgesteld. Zaken van HMV. Geboren op 29 juni 2021. Komt uit stam 163 en heeft een inteelpercentage van 2,73. Verwantschap van 16,5 en is gemeten op 1,60 meter. De vader is Ulbe 506 en de moeder is Juffrouw P. een ster A-merrie uit Sipke. Verderop in deze merrielijn vinden we ook Suzanne P. een kroon triple A-merrie uit Wander en Hielke van Schuilenburg een model preferente merrie uit Reitse. Gefokt in een eigendom van Vriesenstal HMV uit Olst. ...283, zaken van HMV... Side bij Ulke, de moeder is Juffrouw P. Starmare Side bij Sipke. Owner en breeder, Vriesenstal van HMV uit Olst. The height of the width is 160 and a kinship from 16.5. Nummer 284, Tinus van der Terpen, geboren op 27 februari 2022. Komt uit stam 47 en heeft een inteeltpercentage van 0%. Een verwantschap van 17,9 en hij is gemeten op 1,63 meter. De vader is Ime 507 en de moeder is Roos van der Terpen, een stermerrie uit Tjalbert.
Verderop in deze lijn vinden we Ietske van de Efterwei. Een sterpreferente Merrie uit Naan. Hij is gefokt en in eigendom van Rudy Rienstra uit Wommels. Nummer 284, Tinus van der Terpen, Ime keer Tjalbert. ...284, Tinus van der Terpen, side bij Ime. En de mother is Roos van der Terpen, een starmare side bij Tjalbert. Owner en breeder Rudy Rienstra uit Wommels. The height of the weight is 163 and a kinship from 17.9. ...285 is inmiddels in de kooi. Tije Rijn van de Gorgamiden. 28 april 2022 geboren. Komt uit stam 100. Heeft een inteelpercentage van 0,59 en een verwantschap van 18,2. Hij is gemeten op 1,61 meter. En de vader van deze hengst is Ime 507. De moeder is Rijntje van de Gorgamiden en is een sterpreferente Merrie van Tjalbert. Gefokt in een eigendom van H&R Brandsma uit Goinga. Verderop in deze lijn vinden we ook Freke M., de stersportpreferente Merrie van Siebald. Nummer 285, Ime keer Tjalbert. 285, Tije Rijn van de Gorgamiden, side bij Ime.
De modder is Rijntje van de kooi met een sportmeer saaid bij Chalbert. Owner en breeder H&R Brandsma uit Goinga. The height of the is 161 and a kinship from 18.2. ...287 staat inmiddels voor de jury en gaat draven, gaat los in de gooi. Voske van Jonkerslaan, geboren op 7 mei 2022 en komt uit stam 25. Heeft een intrede-percentage van 0,59 en een schofthoogte van 1,66. Verwantschap 17,7 en de vader van deze hengst is Boet 516. De moeder is Guusje van het Hakkenveld en Mary uit Omer. En de fokker is Hanegraaf uit Jonkerslaan. En de eigenaar is AHL Hiddinga Witting uit Zandberg. Nummer 287 in de kooi. Voske Boet keer Omer. ...287, Voske van de Jonkerslaan, saaid bij Boet. De modder is Guusje van het Hakkenveld. En meer saaid bij Omer. Breeder Hanegraaf het Jonkerslaan en de owner is Hiddinga Witting uit Zandberg. The height of the width is 166 and a kinship from 70.7.
288. Victor staat opgesteld. Is geboren op 19 mei 2022. Komt uit stam 117 en heeft een inteelpercentage van 0,98. De schofthoogte is 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,2. De vader is Omer. En de moeder is Betske Ster, een stermerrie uit Epke. Hij is gefokt en in eigendom van B. Pelikaan uit Arkel. Nummer 288 is in de kooi Victor Omer keer Epke. En ook de laatste van deze groep. Groep 3 krijgen we zo weer rondstappend in de kooi. ...288, Victor, side bij Omer, de mother is Betske, de stamer side bij Epke. Owner en breeder B. Pelikaan uit Arkel. The height of the weight is 163 and a kinship from 17.2. En dan hebben we groep 3,
breed in de ring rondstappend. De derde groep, hierna nog 1 groep. En dan gaan we weer pauze houden. Maar de jury gaat eerst deze groep bekijken. En dan gaan we zo horen welke er door mag naar Leeuwarden. Nummer 282 wordt ster en gaat door. Nummer 283, het paard wat voldoende edel in het hoofd is. Zou wat meer nek kunnen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar komt wat diep uit de borst. Schouder ligt er goed in en de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruislendenpartij zou ietsje meer aangesloten mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte, wat hellend. Het paard is wat week gekoot. De stap heeft hij af en toe wat moeite met de takt. En heeft hij wat een onnatuurlijke afloop van het voorbeen. De draf is opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik en veel zweefmoment. De galop is hij voldoende opwaarts, zou hij wat meer souplesse mogen hebben. Nummer 284 is een paard met een edelhoofd, een lange hals die wat zwaar is en wat diep uit de borst komt met een lichte onderhals. Schouder ligt er goed in, de bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard heeft wat moeite met de takt in de stap, is af en toe daar kort lang in. Draf is voldoende opwaarts, maar mag meer te dragen en mist daarin wat souplesse. De galop is wat neerwaarts, maar voldoende ruim gesprongen.
Nummer 285 heeft voldoende edel in het hoofd, heeft wat een horizontale hals, schouder ligt er goed in. In de bovenlijn zou hij wat sterker mogen zijn, het kruis is wat kort. Het achterbeen is hij wat grof op het reebeen, de stap is ruim en actief. In draf heeft hij voldoende souplesse, maar mag hij wat meer te dragen. De galop is wat neerwaarts, maar wel voldoende ruim gesprongen. Nummer 287, paard met een edelhoofd, heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Schouder is wat steil. Het bovenbouw is paard sterk, op een lendenpartij misschien ietsje strak. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Paard is iets neerwaarts gebouwd en heeft wat kleine hoeven en de voorbeenstand zal wat correcter mogen zijn. De stap is voldoende ruim, maar zou wat actiever mogen. In draf blijft hij wat neerwaarts, mag hij meer ruiggebruik en mist daar ook wat souplesse in. De galop is hij ook wat neerwaarts en mist daar ook souplesse in. Nummer 288 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft voldoende lengte in de hals. Schouder is ietsje steil. In de bovenlijn is hij sterk. En het is een circuspaard. Het kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het paard heeft wat lage versenen en wat ongelijk in de hoeven. En ook in de voorbeenstand zal het paard wat correcter kunnen zijn. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf mist hij wat ruggebruik en souplesse en mag hij wat meer tact hebben. De galop is voldoende bergop en ruim gesprongen. Dankjewel Piet voor de uitleg van deze groep. En doorgaat nummer 282. Dan zal de jury zo weer plaatsnemen en dan gaan we door met de laatste groep voor de pauze. De laatste groep in de kooi.
Hallo. Ja, hij doet het weer. Hij was even niet paraat. 291 Marten W. Geboren op 14 maart 2020. Hij komt uit stam 25 en heeft een inteelpercentage van 0,2%. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,7. De vader is Ulbrand 502 en de moeder is Pietrek IB, een stemmerrie uit Jasper. Verderop vinden we Eland, de sterpreferente merrie van Dirk in deze moederlijn. De fokker is Kobi Weidenaar uit Buitenpost en de eigenaar is DM Weidenaar uit Buitenpost. Nummer 291 in de kooi. (291) Marten W. Saait bij Ulbrand. De moeder is Pietrek IB, een staarmeer Saait bij Jasper. De breeder Kobi Weidenaar uit Buitenpost en de owner DM Weidenaar uit Buitenpost. De height of the weight is 163 en een kinship van 70,7. (291) is niet helemaal regelmatig en te wild om te beoordelen. Wat naar de nakeuring. En dan staat opgesteld 292 Topper van de Grote Overbrug. Geboren op 31 mei 2022. Komt uit stam 47 en heeft een inteelpercentage van 1,76. Een verwantschap van 17,0 en een schofthoogte van 1,63 meter. De vader is Ulbrand 502 en de moeder is Tjitske Boukje, een stermerrie uit Alke. Verderop in deze lijn vinden we ook Boukje Talita, een kroondubbele A-merrie uit Duitsen. En Talita B, een sterpreferente merrie uit Remmelt. Hij is gefokt bij T. Zwanen in Helmond en in eigendom van de Hestegaren, Beek en Donk en T. Zwanen in Helmond. 292 Ulbrand keer Alke. 292 Topper van de Grote Overbrug Saait bij Ulbrand. De moeder is Tjitske Boukje, een staarmeer Saait bij Alke. De breeder T. Zwanen uit Helmond en de owner Hestegaren, Beek en Donk en T. Zwanen uit Helmond. De
The height of the width is 163 and a kinship from 17.0. Nummer 293 staat opgesteld. Tjardo van stal Sharmai. Geboren op 21 juni 2022. Komt uit stam 19. Heeft een inteelpercentage van 0,39. Schofthoogte van 1,63 meter en een verwantschap van 17,6. De vader is Beent 517 en de moeder is Famke van der Marne. Een stermerrie uit Arjen. Verderop in deze lijn vinden we Merel van der Marne, een sterpreferentenmerrie uit Jasper. En Wendy SL, een sterpreferentenmerrie uit Feitse. De fokker is Peter en Nienke van der Oest uit Herpaaien. Eigenaar familie Age Okkema uit Siegerswoude. Nummer 293 Beent keer Arjen. ...293, Tjardo van stal Sharmai, saaid bij Beent. De moeder is Famke van der Marne, een stame saaid bij Arjen. Breeder, Peter en Nienke van Oest, Herbaaium en de owner Age Okkema uit Siegerswoude. Height of the width is 163 en een kinship from 70.6.
294, Titan van Adelprach. Geboren op 9 mei 2022, komt uit stam 100. Heeft een inteeltpercentage van 0% en een verwantschap van 18,0. Hij is gemeten op 1,63 meter en de vader is beend 5,17. De moeder is Isabel van Hoveniers-Wester, een stermerrie uit Jurre. Daarna vinden we dus Alwina van Hikkaard, een stersport elite preferente merrie van Ulke, en Chipke, de stersport preferente prestatiemerrie van Anton. Nummer 294 is gefokt in een eigendom van NJC Pinaar. ...294, Titan van Adelprach, side by Beent. De moeder is Isabel van Hovenier-Wester, Stame, side by Jurre. Owner en breeder NCSC Pinaar. The height of the width is 163 en een kinship van 18,0. ...295, Tabe van Kroezebemke. Geboren op 1 juni 2022, komt uit stam 128, heeft een inteeltpercentage van 2,73.
Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 17,7. De vader is Waander 512 en de moeder is Lieke van Kroesebeemke, een stermerrie. Sportstermerrie uit Wiert. Femke D. is de grootmoeder, een sterpreferendemerrie uit Olof. Hij is gefokt bij A.O. Dekker in Bakkeveen en in eigendom van P. Dekker de Wilgen. Nummer 295, Tabe Waander keer Wiert. Trinus van Deelzicht staat opgesteld. De laatste voor deze ochtend in de kooi. Dan gaan we straks na de pauze weer starten op de straat. Maar we gaan eerst kijken naar 296. Trinus van Deelzicht. Komt uit stam 50, geboren op 30 mei 2022. Heeft een inteelt van 1,17. Schofthoogte van 1,59 en
een verwantschap van 18,1. De vader is Detmer 519 en de moeder is Geeske van Jorme-Lene. Stermerrie uit Jurre. Verderop in deze lijn vinden we Marta H., een kroon dubbel A-merrie van Torben en de sterpreferente merrie Lutske H. uit Wopke. Gefokt in een eigendom van H. van der Hoek en R. Seidsma uit Terband. In de kooi 296 Trinus, Detmer keer Jurre. En tevens de laatste in deze groep en ook de laatste deze ochtend in de kooi. En dan krijgen we de laatste groep binnen deze ochtend. En we liggen weer mooi op schema, dus we gaan de middag beginnen om 12:30. Dus we halen het iets naar voren. Om 12:30 gaan we weer starten op de straat.
Nummer 292. Het paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft wat een korte horizontale hals. Schouder is wat steil. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Het kruis is goed van ligging en ook goed van lengte. Het paard is licht hol in het voorbeen en zal wat correcter in de voorbeenstand mogen. De stap is ruim en taktmatig. In draf is hij wat traag, blijft het kruis wat hoog en mag hij meer onderbrengen. Galop is wat op de voorhand, mag ook daarin wat meer onderspringen. 293 is ster en gaat door. 294 wordt ster en gaat door. 295 is een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange, iets horizontale hals, goede schouderligging. In de rug zou je wat sterker mogen zijn. Het kruis is lang, maar ietsje hellend. Het beenwerk zou wat harder en wat droger mogen zijn. En in de achterbeenstand is hij wat Frans en blijft hij wat koehakkig. De stap is wat voorzichtig en gehaast en mag wat meer ruimte maken. De draf heeft hij wat een hoog kruis en mag hij meer te dragen. De galop is neerwaarts en voldoende ruim gesprongen. Nummer 296 is klein en fijn, gaat door en wordt ster. Dankjewel Piet voor de toelichting van deze laatste groep. Voor de pauze 293 ster en ga door, 294 ster en ga door en 296 ster en ga door. Dan gaan we een kleine pauze houden tot 12:30. Om 12:30 starten wij weer op de straat.
En de eerste is alweer bijna klaar. Gelinie scoort. En dan zal deze Hengst zo plaatsnemen op de straat. Richting de straat gaan. We wachten nog eventjes. Het is ook nog een paar minuten voor 12:30. We beginnen weer mooi op tijd. Twee zeven. Zo, dan gaan we weer starten. 297 loopt richting de jury. En hij staat inmiddels opgesteld. Pelle. Pelle is geboren op 11 mei 2021. De vader van hem is Wiemer 461. En de moeder is Inske van de Pickershiel. En Marie uit Wietse 462. Gefokt bij Ronald Graveland in Hartem. En in eigendom van Savannah Hansma uit Lippenhuizen. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,8. ...219,7 Pelle, saaid bij Wimmer. De moeder is Inske van de Pickershiel, saaid bij Wietse. Breeder Ronald Graveland uit Hartem. En de owner Savannah Hansma uit Lippenhuizen. Height of the width is 162 and a kinship from 17,8. En na 297 krijgen we nummer 298. Tycho van de Kadiek stapt inmiddels richting de jury. En stelt zich daarop. Tycho van de Kadiek, 298, staat opgesteld. Geboren op 16 januari 2022. De vader is Detmer 519 en de moeder is Wies van het Landsink. De ster AA-merrie van Hessel. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Fokker is Tedeboer Sint-Johannesga en de eigenaren zijn Tedeboer uit Sint-Johannesga en L. Hoekstra uit Oosterzee. Nummer 298 staat opgesteld. Tycho van de Kadiek, Detmer keer Hessel.
298, Tycho van de Kadiek, side bij Detmer. De modder is Wies van het langste. We staan bij side bij Hessel. Breeder Tedeboer Sint-Johannesga, owner Tedeboer Sint-Johannesga en L. Hoekstra Oosterzee. The height of the width is 166 and kinship from 80.2. En inmiddels stap 299, Tuk van de Buttemare. Richting de jury en stelt zich op. Is geboren op 28 februari 2022. Is een zoon van Fouke. En die komt uit Woppigje van de Buttemare. Een ster sportpreferente prestatie, Mary van Beert. Hij is gefokt bij S. Veenstra in Ureterp en hij is in eigendom van J. Hoefnagel in Bennekom. Hij heeft een verwantschap van 18,2 en is gemeten op 1,62 meter. Voor de jury staat opgesteld 299, Fouke keer Beert. Nummer 300 stapt richting de jury. Fayer P.A. van der Sprong. Geboren op 1 maart 2022. De vader is Fouke 520. En de moeder is Parel Anke Marg van der Sprong. Een sterpreferente Mary uit Jasper. Gefokt en in eigendom van Fleur van Kempen uit Rijkevoort. Heeft een verwantschap van 17,9 en een schofthoogte van 1,61. Nummer 300, Fayer P.A. van der Sprong, side bij Fouke. De moeder is Parel Anke Marg van der Sprong. We staan met side bij Jasper, owner en breeder Fleur van Kempen Rijkevoort. Height of the width is 161 and kinship from 17.9.
Krijgen we nummer 301. Heeft zich opgesteld voor de jury. Tieske STV. Geboren op 27 maart 2022. De vader van deze hengst is Fouke 520. En de moeder is Yveske T. Een stermerrie uit Alwin. Fokker-eigenaar Thijssen uit Venhorst. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,3. Opgesteld voor de jury nummer 301, Fouke keer Alwin. Tieske STV. Side bij Fouke. De moeder is Yveske T. Staan side bij Alwin. Owner en breeder Thijssen Venhorst. The height of the weight is 166 and a kinship from 18.3. Nummer 302 stapt richting de jury, Tjerk van der Meijkade. En stelt zich op, geboren op 25 maart 2022. De vader van deze hengst is Fouke 520 en de moeder is Dina, een sterpreferente merrie uit Nane. Fokker-eigenaar is W.E. Lokhorst uit Ederveen. Hij is gemeten op 1,67 en heeft een verwantschap van 18,6. Nummer 302 staat opgesteld, Fouke keer Nane. Tjerk van der Meijkade, side bij Fouke. De moeder is Dina, een stermer, side bij Nane. Owner en breeder W.E. Lokhorst Ederveen. Height of the weight is 167. 167, yes. En kinship from 18.6.
Inmiddels staat opgesteld 303, Tahoe Dambene. Geboren op 15 april 2022. Heeft een schofthoogte van 1,62 en een verwantschap van 18,0. De vader van deze hengst is Fouke 520. En de moeder is Foube Dambene, een kroonsport Amelie van Alwin. Fokker-eigenaar Earl Le Frison Dambene. Nummer 303 staat opgesteld voor de jury. Fouke keer Alwin. .303 Tahoe Dambene. Side bij Fouke. De moeder is Foube Dambene. Een crown sportmare side bij Alwin. Side bij Earl Le Frison Dambene. The height of the weight is 162 and a kinship from 18.0. .304 staat opgesteld. Tequila van de Olde Skatting. Geboren op 19 maart 2022. De vader is Detmer 519 en de moeder is Doutsen BL. Stermerrie uit Tjalle. Gefokt bij K. Engelsma in Heeg en in eigendom van Tedeboer Sint-Johannesga en L. Hoekstra Oosterzee. En hij is gemeten op 1,60 meter. Nummer 304 stapt inmiddels op de straat. Detmer keer Tjalle. Gemeten op 1,60 meter en een verwantschap van 18,8. Number 304, Tequila van de Olde Skatting. Side bij Detmer. De moeder is Duitsen BL. Side bij Engelsma. En owner is Tedeboer en L. Hoekstra. The height of the width is 160 and a kinship from 18.8.
Nummer 305, Tijani van Zwerg. Geboren op 16 mei 2022. De vader is Detmer 519. En de moeder is Blomkje van de Hinsterblom. Een stemmerie uit Heidse. Gefokt bij El Posma uit Borenswaag. En een eigendom van Tweede Boer in Sint-Johannesga en L. Hoekstra Oosterzee. Hij is gemeten op 1,66 meter en een verwantschap van 18,3. ...305, Tijani van Zweeg. Side bij Detmer. En de moeder is Blomkje van de Hinksterblom Stame, side bij Heidse. De breeder is El Posma Borenswaag. En de owner Tweede Boer is Sint-Johannesga en L. Hoekstra Oosterzee. Hij heeft de is 166. De kinship van 80,3. En dan stap nummer 306 richting de jury. Tyfon. Geboren op 28 mei 2022. De vader is Marcus 491. En de moeder is Inske van de Pikkersiel. En Mary uit Wietse 462. Gefokt door Ronald Graveland in Hartem. En in eigendom van Savannah Hansma uit Lippenhuizen. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,0. ...306, Tyfon. Side bij Marcus. De moeder is Inske van Pikkersiel. Side bij Wietse. Breeder Ronald Graveland Hartem en de owner Savannah Hansma uit Lippenhuizen. Hij heeft de is 165 en een kinship van 80,0.
307 Unicum N, geboren op 26 mei 2022. De vader is Detmer 519 en de moeder is Hanne N. Een stamboekmerrie uit Nane. Fokker-eigenaar T. Nota uit Sint-Nicolasga. Hij is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 18,3. 307 staat opgesteld voor de jury Detmer keer Nane. ...307 Unicum N, side by Detmer. De moeder is Hanna N, side by Nane. Owner en breeder T. Nota Sint-Nicolasga. The height of the width is 164 and the kinship from 80.3. ...308 Tibbe HSL. Stapt richting de jury. Is geboren op 7 april 2022. De vader van Tibbe is Fouke 520. En de moeder is Quen DAW, een model sport AAA-merrie van Michiel. Fokker-eigenaar Hardeman Slemmer uit Ederveen. Tibbe is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 18,2. ...308 Tibbe HSL, side by Fouke. De moeder is Quen DAW, een model sportmer side by Michiel. Owner en breeder Hardeman Slemmer uit Ederveen. The height of the width is 166 and a kinship from 18.2. ...308 Tibbe van HSL. Side by Fouke. De moeder is Quen DAW. Een model sportmer AAA van Michiel. Owner en breeder Hardeman Slemmer uit Ederveen. De height of the width is 166 and the kinship from 18.2.
Inmiddels staat opgesteld nummer 309, Tinus van de Bokkenfarm. 30 mei 2022. De vader is Fouke 520 en de moeder is Sil van de Bokkenfarm, een kroonpreferente dubbelamerie van Beert. De fokker is Cor en Nel Beentjes uit Heilo en hij is in eigendom van J. Kleinstra uit Groningen. Stokmaat van 1,61 meter en een verwantschap van 18,3. Nummer 309, Fouke keer Beert, staat opgesteld voor de jury. ...309, Tinus van de Bokkenfarm, side bij Fouke. De moeder is Sil van de Bokkenfarm, een crown mare side bij Beert. Breeder Cor en Nel Beentjes Heilo en de owner J. Kleinstra Groningen. Hij is the winners 161 in a kinship from 80.3. En inmiddels staat opgesteld 310, Tycho, geboren op 1 april 2022. De vader is Fouke 520 en de moeder is Heike, een stermerrie uit Mijnte. De fokker is Theo Bruin uit IJsselstein en de eigenaren zijn Van Manen, Ede en Horstien Urk. Verwantschap van 18,0 en een schofthoogte van 1,66 meter. ...310, Tycho, side bij Fouke. De moeder is Heike, een stamer side bij Mijnte. Breeder Theo Bruin uit IJsselstein en de owners Van Manen, Ede, Horstien Urk. De huidige winners 166 en een kinship from 80.0.
En inmiddels staat opgesteld 311 Tor van Zweeg. Geboren op 4 april 2022. De vader is Detmer 519 en de moeder is Famke B. Een kroonmerrie uit Epke. Fokker-eigenaar El Posma uit Borenswaag. Vanschap van 18,3 en hij is gemeten op 1,63 meter. Nummer 311 Tor Detmer keer Epke. En gefokt en in eigendom van El Posma. Nummer 312 staat inmiddels opgesteld. Tobias van Zweeg. Geboren op 9 april 2022. De vader is Detmer 519 en de moeder is Dagmar, een stermerrie uit Marcus. De fokker is El Posma uit Borenswaag en de eigenaren zijn T. de Boer uit Sint-Johannesga en L. Hoekstra uit Oosterzee. Hij is gemeten op 1,59 meter en heeft een verwantschap van 18,3. Nummer 312 staat opgesteld voor de jury Tobias Detmer keer Marcus. Tobias van Zwaag. Side bij Detmer. De moeder is Dagmar van Zwaag. Een staalmeer side bij Marcus. De breeder L. Posma Borenswaag. En de owner T. de Boer Sint-Johannesga en L. Hoekstra Oosterzee. The height of the weight is 159 and a kinship from 80.3.
314 staat opgesteld voor de jury Ties S.H., geboren op 20 mei 2022. De vader is Friso 518 en de moeder is Anneke van den Heel, een stermerrie van Bente. Gefokt en in eigendom van K.T. Hoekstra uit Haskehorne. Hij is gemeten op 1,66 meter en een verwantschap van 17,5. Nummer 314 opgesteld voor de jury Ties Friso keer Bente. En dan staat inmiddels alweer opgesteld nummer 315, Taco, geboren op 3 mei 2022. De vader is Fouke 520 en de moeder is Michieu van San-Eren, een stermerrie uit Beert. De fokker is A.W. Notenboom uit Putten en de eigenaar is A. Thomassen uit de Lunteren. Hij is gemeten op 1,62 meter en een verwantschap van 18,2. ...315 Taco. Side bij Fouke 520. De moeder is Michieu van San-Ieren. Een starmare side bij Beert. De breeder A.W. Notenboom Putten, owner A. Thomassen Lunteren. The height of the width is 162 and a kinship from 80.2.
En inmiddels stapt nummer 316 naar de jury. En mag zich daarop stellen. Tycoon Dambene, geboren op 21 april 2022. De vader is Fouke 520 en de moeder is Tebbe J.S., een sterpreferende merrie van Lolke. Fokker-eigenaar Earl Frison Dambene. Hij is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 17,8. Nummer 316 staat opgesteld. Fouke keer Lolke. ...316 Tycoon Dambene, side bij Fouke. De moeder is Tebbe J.S., een star preferent mare, side bij Lolke. Owner en breeder Earl Frison Dambene. The height of the width is 163 and the kinship from 17,8. En dan stelt zich ook alweer op nummer 317 TI JK. 4 april geboren 2022. De vader is Friso 518. En de moeder is Adelle van Groot Altena, een model Mary uit Uldrik. Fokker-eigenaar J. Krul uit Steenwijk. Heeft een stokmaat van 1,62 en een verwantschap van 17,6. ...317 TAJK, side bij Friso. De moeder is Odilla van Groot Altena, een modelmare, side bij Ulrik. Owner en breeder J. Krul, Steenwijk. De height of the width is 162 en een kinship van 17,6.
En dan stelt zich alweer op voor de jury Tabe B, 318. Geboren op 23 mei 2022. De vader is Friso 518 en de moeder is Agnes B. en stermerrie uit Tjalke. De fokker is S. van der Bij uit De Tieke. En de eigenaar is PM Annema Hoekstra uit Hoornsterzwaag. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,5. Nummer 318, Friso keer Tjalke. ...318 Tabe B, zij bij Friso, de moeder is Agnes B, zij bij Tjalke. Breeder S. van der Bij De Tieke en de owner PM Annema Hoekstra uit Hoornsterzwaag. Height of the winner is 162 en a kinship from 17.5. 318. ...319 staat opgesteld. Vitus D. van Rijnwoude. Geboren op 15 april 2022. De vader is Fouke 520. En de moeder is Tjitske van Rijnwoude. Een sterprestatie Merrie van Dries. De fokker is D. van Vliet uit Arnhem. En in eigendom van Vermana Ede en A. Thomassen Lunteren. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,7. ...319, Vitus D. van Rijnwoude, saait bij Fouke. De moeder is Tjitske van Rijnwoude, een starmer saait bij Dries. Breeder D. van Vliet Arnhem en de owner van Manen Ede en A. Thomas en Lunteren. De height of the winner is 165 en een kinship van 70.7.
Verder stapt nummer 320. Richting de jury nog 3 te gaan. En dan zijn we deze week na 6 dagen eerste bezichtiging klaar op de straat. Dan krijgen ze vanmiddag de laatste groepen in de kooi. En we gaan eerst nog kijken naar Tinus uit de Noord. Geboren op 21 april 2022. De vader is Fouke 520. En de moeder is Bouke van der Hoeve het Raamzicht. Een stermerrie van Epke. De fokker is JMP van Lieshout uit Mil. En de eigenaar is A. Thomassen uit Lunteren. Heeft een verwantschap van 18,2. En ik kan u nog niet voorzien van de schofthoogte. Misschien heb jij de schofthoogte, Johanna? 320 is gemeten op 1,67 meter. Dus op de straat 320. Tinus, Fouke keer Epke met een stokmaat van 1,67 meter. En inmiddels hebben we de laatste op de straat, 322. 321 is niet aanwezig. UBI van der Sprong, 30 mei 2022 geboren. De vader is Detmer 519 en de moeder is Jara S. van der Sprong, een kroondubbelaarmerrie van Pier. Fokker-eigenaar Fleur van Kempen en Elle van Kempen uit Rijkenvoort. Hij is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Nummer 322 staat opgesteld voor de jury. En dat is tevens de laatste van deze eerste bezichtiging jonge Friese hengsten hier in Harig. Dit jaar op de straat. We gaan om 2 uur weer starten met de kooi. Om 2 uur starten wij weer met de kooi.
Dit was vandaag de laatste op de straat en we hebben even een pauze tot 2 uur en dan gaan we weer aanvangen in de kooi.
Zo, en dan gaan we weer starten. De laatste ronde in de kooi van deze eerste bezichtiging deze week in Harig. 6 dagen lang hengsten gezien en we gaan nu over naar de laatste groep. En we beginnen met 297. Pelle is geboren op 11 mei 2021, heeft een inteelt van 1,17, komt uit stam 44, heeft een verwantschap van 17,8 en is gemeten op 1,63 meter. De vader is Wiemer 461 en de moeder is Inske van de Piekenziel en Mary uit Wietse. De fokker is Roland Graveland uit Hartem en de eigenaar is Savannah Hansma uit Lippenhuizen. Terug in deze lijn zien we ook Maatje K, de stamboekpreferente Mary van Olaf. En Arendina K, de sterpreferente Mary uit Jochem. Nummer 297, Wiemer keer Wietse. ...297, Pelle, saaid bij Wimmer, de moeder is Inske van de Piekenziel, saaid bij Wietse, breeder Ronald Graveland uit Hartem, owner Savannah Hansma uit de Lippenhuizen, height of the weight is 163 en a kinship from 17.8. ...298 gaat los in de kooi. Tycho van der Kadiek, geboren op 16 januari 2022, komt uit stam 8. Een intelpercentage van 3,13 en een verwantschap van 18,2.
Is gemeten op 1,66 meter. En de vader is Detmer 519. De moeder is Wies van het Lansink, een ster AA merrie van Hessel. Verderop vinden we in deze lijn de merrie Wiep van het Lansink. Model sport preferent prestatie AAA. Uit Beert en Lopke van het Lansink, de ster sport preferente prestatie merrie uit Maiko. Hij is gefokt bij T. de Boer in Sint-Johannesga en is een eigendom van T. de Boer in Sint-Johannesga en L. Hoekstra, Oosterzee. Nummer 298, Tycho van de Kariek. Detmer keer Hessel. ...298, Tycho van de Kariek, side bij Detmer. De moeder is Wies van het Lansink. Staarmeijer, side bij Hessel. Breeder T. de Boer, Sint-Johannesga. En de owner T. de Boer, Sint-Johannesga. En L. Hoekstra, Oosterzee. De height of the is 166 en de kinship van 80.2. Nummer 299 in de kooi, Toek van de Boetemare. Geboren op 28 februari 2022. Komt uit stam 49. Heeft een inteeltpercentage van 0,59. En een schofthoogte van 1,62. En een verwantschap van 18,2. De moeder is Wobbegje van de Boetemare. Een ster sport preferente prestatie merrie van Beert. Verderop in deze lijn vinden we ook Shura O. Een ster preferente prestatie merrie van Anne. Is gefokt bij S. Veenstra in Ureterp en in eigendom van J.H. Hoefnagel uit Bennekom. Nummer 299. Fouke keer Beert. ...299, Toek of de Boetemare, side bij Fouke. De moeder is Wobbegje van de Boetemare, een star sportmer, side bij Beert. De breeder S. Veenstra uit Ureterp en de owner J.H. Hoefnagel uit Bennekom. De height of the width is 162 en een kinship van 18,2.
Nummer 300, Fayer P.A. van der Sprong, geboren op 1 maart 2022. Komt uit stam 115 en heeft een interpercentage van 0,2. Hij is gemeten op 1,61 meter en een verwantschap van 17,9. De vader is Fouke 520 en de moeder is Parel Anke Marg van der Sprong. Een sterpreferente merrie van Jasper. Als we dan verderop in deze lijn gaan, dan komen we in de Wiggery-stam. Margje D. van de Wiggery, de stermerrie, zit ook voor deze hengst. Hij is gefokt en in eigendom van Fleur van Kempen uit Rijkenvoort. Nummer 300 in de kooi, Fouke keer Jasper. Fayer P.A. van der Sprong, zaaid bij Fouke. De moeder is Parel Anke Marg van der Sprong. Dus daarmee zaaid bij Jasper. Owner en breeder Fleur van Kempen Rijkenvoort. The height of the width is 161 and a kinship from 70.9. ...301, Tieske STV, geboren op 27 maart 2022, komt uit stam 96, heeft een intelpercentage van 3,13, een verwantschap van 18,3 en een schofthoogte van 1,66. De vader is Fouke 520 en de moeder is Yveske T, een stemmerie van Alwin.
Verderop in deze lijn vullen we dan weer Sylvia H., de modelprestatie Merrie uit Tjalke. En Silke, de sterpreferente prestatie Merrie uit Teunus. Hij is gefokt en in eigendom van Thijssen uit Venhorst. Nummer 301, Tieske STV, Fouke keer Alwin. Titske STV. Side bij Fouke, de mother is Yveske T. Stame side bij Alwin. Owner en breeder Thijssen Venhorst. The height of the weight is 166 and kinship from 80.3. Nummer 302, Tjerk van der Meijkade. 25 maart 2022 geboren, komt uit stam 25, heeft een inteelpercentage van 1,76. Hij is gemeten op 1,67 meter en een verwantschap van 18,6. De vader is Fouke 520 en de moeder is Dina, een stermerrie uit Nane. En Dina komt weer uit de Rinske L, een sterpreferente prestatie merrie van Beert. In de kooi nummer 302, Tjerk van der Meijkade, Fouke keer Nane, gefokt en in eigendom van Willem Lokhorst uit Ederveen.
En dan stapt nummer 303 naar de jury. De laatste van deze eerste groep in de kooi. Vanmiddag. Tahoe Dambene. Geboren op 15 april 2022. Komt uit stam 11. Heeft een interpercentage van 0,78 en een verwantschap van 18,0. Hij is gemeten op 1,62 meter en de vader is Fouke 520 en de moeder is Foubé Dambene, een kroonsportmerrie uit Alwin. Fokker-eigenaar Earl Levrizon Dambene. Nummer 303. Fouke keer Alwin. ...303, Tahoe Dambene, side by Fouke. De mother is Foubé Dambene, een crown sportmare side by Alwin. Owner en breeder Earl Levrizon Dambene. Height of the weight is 162 en een kinship from 80.0. Mensen, graag een beetje rustig op de tribune, want dit laatste paard wil ook graag met rust de baan uit. En dan hebben we de groep weer compleet. De eerste groep vanmiddag in de kooi. Nu rondstappend. De jury zal weer plaatsnemen midden in de kooi en dan worden ze nog even bekeken. En dan wachten we natuurlijk op de uitslag. Welke van deze hengsten gaan we terugzien straks het tweede weekend in januari in Leeuwarden op de grote hengstenkeuring.
Nummer 297 wordt ster en gaat door. ...298 wordt ster en gaat door. ...299 wordt ster en gaat door. Nummer 300, een paard met een edelhoofd, heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Schouder ligt er goed in. In de rug zou het paard sterker moeten zijn en vooral de kruislendenpartij zou meer aangesloten moeten zijn. Het kruis is wat hellend, wel voldoende veel lengte. In stap is hij voldoende ruim en taktmatig, maar zou hij wat actiever mogen stappen. In draf blijft hij iets neerwaarts en mag hij meer tot dragen. De galop is wat neerwaarts en voldoende ruim gesprongen. Nummer 301 is een paard wat voldoende edel in het hoofd is. Heeft een lange hals die verticaal is, goede schouderligging. In de rug en ook kruislendenpartij zou hij wat sterker mogen zijn. Het kruis is goed van ligging, ook van lengte. Het paard is wat sabelbenig. In stap mag hij wat ruimer, heeft hij af en toe wat moeite met de takt. In draf heeft hij een goed voorbeengebruik. Laat hij zijn rug wat zakken en mag hij meer te dragen. De galop is voldoende ruim en opwaarts. Nummer 302 wordt ster en gaat door. Nummer 303 is een paard met een edelhoofd. Heeft ook een voldoende lange hals die wat diep uit de borst komt. Een lichte onderhals daarbij. Schouder is goed van ligging en ook goed van lengte. De rug is voldoende sterk en de kruislendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is lang maar hellend. Het paard is in de stap voldoende ruim. In draf blijft hij wat neerwaarts, mag hij meer te dragen. De galop is wat kort gesprongen en ook blijft hij wat neerwaarts. Een mooi resultaat voor de eerste groep. Na de middag 297 ster en door, 298 ster en door, 299 ster en door en 302 ster en door. Fokkers en eigenaren, van harte gefeliciteerd.
304 inmiddels. Staat voor de jury opgesteld. Tequila van de Olde Schatting. Geboren op 19 maart 2022. Komt uit stam 25. En heeft een inteeltpercentage van 1,37. Verwantschap van 18,8 en is gemeten op 1,60 meter. De vader is Detmer, 5,19 en de moeder is Deutschen BL, een stermerrie uit Tjalle. Daarvoor vinden we Marijke Amarins, de kroon preferente prestatie, AA-merrie van Beert. Gefokt bij K. Engelsma in Heeg en in eigendom van T. de Boer, Sint-Johannesga en L. Hoekstra uit Oosterzee. Nummer 304 in de kooi, Detmer keer Tjalle. voor Tequila van de Olde Schatting. Side bij Detmer. De moeder is Deutschen BL. Staarmee side bij Tjalle. Breeder K. Engelsma Heeg en de owner T. de Boer Sint-Johannesga en L. Hoekstra Oosterzee. De height of the wind is 160 en een kinship van 80,8.
305. Tiani van Zweeg. Geboren op 16 mei 2022. Komt uit stam 117 en heeft een interpercentage van 2,54. Een verwantschap van 18,3. En hij is gemeten op 1,66 meter. De vader is Detmer 5,19 en de moeder is Blomkje van de Hinsteblom. Een stemmerie uit Heidse. Verderop in deze lijn vinden we ook Geertje R. Een sterpreferente prestatiemerrie uit Reitse. Is gefokt bij L. Postma in Borenswagen en in eigendom van T. de Boer, Sint-Johannesga en L. Hoekstra uit Oosterzee. Nummer 305. Detmer keer Heidse. Tiani van Zwerg. Zaaid bij Detmer. De moeder is Blomkje van de Hinsteblom. Staat met zaaid bij Heidse. Breeder L. Postma Borenswagen en de owner T. de Boer, Sint-Johannesga en L. Hoekstra uit Oosterzee. De height of the weight is 166 en een kinship van 80.3. ...307 Unicum. Geboren op 26 mei 2022, komt uit stam 118. Heeft een inteelpercentage van 1,76 en een schofthoogte van 1,64. En een verwantschap van 18,3. De vader is Detmer 519 en de moeder is Hanne N.
een stamboekmerrie van Nane. Verderop in deze lijn vinden we Cora van de Slothoeve, dus ter prestatiemerrie uit Heinze. Gefokt in een eigendom van T. Nota uit Sint-Nicolasga. Nummer 307, Detmer keer Nane. ...307, Unicum N, side bij Detmer. De modder is Hanna N, een startboekmerrie side bij Nane. Owner en breeder, T. Nota uit Sint-Nicolasga. De height of the winners 164 en een kinship van 80.3. ...308, Tibbe HSL, geboren op 7 april 2022, komt er stam 103, heeft een inteelpercentage van 2,54 en een verwantschap van 18,2. Is gemeten op 1,66. De vader is Fouke 520 en de moeder is Gwen DAW, een model Sport Triple A-merrie uit Michiel. Fokker-eigenaar is Hardeman Slemmer uit Ederveen.
309. Tinus van de Bokkenfarm, geboren op 30 mei 2022, komt uit stam 25. Heeft een inteeltpercentage van 0,59 en een verwantschap van 18,3. Is gemeten op 1,61 meter. De vader is Fouke en de moeder is Sil van de Bokkenfarm. Een kroonpreferente dubbele A-merrie van Beert. Daarvoor vinden we weer de preferente stamboekmerrie Corrie van de Bokkenfarm Tjerk. Fokker Cor en Nel Beentjes uit Heilo en de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Nummer 309, Tinus van de Bokkenfarm, Fouke keer Beert. ...310 Tigo, geboren op 1 april 2022. De vader is Fouke. Hij komt uit stam 43 en heeft een inteeltpercentage van 0,59 en een verwantschap van 18,0. En hij is gemeten op 1,66 meter. Zoals ik al zei, de vader is Fouke en de moeder is Heike. Een stermerrie uit Mijnte. Hij is gefokt door Theo Bruin uit IJsselstein en hij is in eigendom van Vermanen uit Ede en Horsteam Urk. Nummer 310, Tigo, Fouke keer Mijnte.
Verderop in deze lijn vinden we ook Lotte van het Wegje, de sterpreferende Mary uit Nanno. En Sissy van het Wegje, de sterpreferende Mary uit Jurjen. Nummer 310. Nummer 310, Tigo, zaait bij Fouke. De moeder is Heike. En daarmee zaait bij Meente. De breeder Theo Bruin uit IJsselstein. En de owner Van Manen uit Ede en Horsteam Urk. The height of the wind is 166 and a kinship from 80.0.
Tweede groep Henksen in de baan. En ze stappen mooi rond. De jury bekijkt ze nog een keer. Dan krijgen we zo de uitslag van de tweede groep vanmiddag in de kooi. Nummer 304 is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft ook een verticale hals, ietsje stijl in het schouder. In de rug zou je ietsje sterker mogen zijn. De kruis is voldoende van lengte en van ligging. Het paard is wat recht in het achterbeen. De stap zou je wat meer ruimte mogen maken. In draf blijft hij wat neerwaarts. Mist hij wat ruggebruik, zou wat meer souplesse mogen hebben en wat meer onder mogen treden. In draf en in galop blijft hij wat neerwaarts, heeft hij wel voldoende sprong. Drie. 305 wordt ster en gaat door. 307 wordt ook ster en gaat door. 308 wordt ook ster en gaat door. 309 wordt ook ster en gaat door. 310 is een paard met een voldoende edelhoofd, ook een lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. Paard zou in de rug wat sterker mogen zijn, ook op de lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje rond. Het paard heeft voldoende kwaliteit in de benen. De stap is voldoende ruim, maar de beweging van het voorbeen mag correcter zijn. Datzelfde geldt eigenlijk voor de draf. De bewegingsafloop van het voorbeen is niet correct. De galop is wat neerwaarts, maar mag en is voldoende ruim gesprongen. Dankjewel Piet voor de uitleg van deze groep. Tweede groep vanmiddag in de kooi. 305 ster geworden en gaat door. 307 ster en gaat door. 308
Ster en Ga Door. En de moeder van deze hengst is ook tevens vandaag preferent geworden. En 309 Ster en Ga Door. Mooi resultaat van deze groep 4 hengsten door naar Leeuwarden. ...311 Tor van Zweeg. 4 april 2022 geboren, komt uit stam 44, heeft een inteelpercentage van 2,73. Een verwantschap van 18,3 en hij is gemeten op 1,63 meter. De vader is Detmer, 5,19 en de moeder is Famke B., een kroondubbelarmerie van Epke. Fokker-eigenaar L. Postma uit Borenzwaag. Nummer 311. Tor Detmer keer Epke. ...311, Tor van Zwaag. Side by Detmer. De moeder is Famke B. Crownmare side by Epke. En de owner en breeder is L. Posma uit Borenzwaag. De height of the weight is 163 en de kinship van 80,3.
Nummer 312, Tobias van Zweeg. Geboren op 9 april 2022, komt uit stam 25. Heeft een intelpercentage van 0,98. Een vanschap van 18,3 en een schofthoogte van 1,59 meter. De vader is Detmer, 5,19 en de moeder is Dagmar van Zweeg. Een stermerrie uit Marcus. Hij is gefokt bij El Posma in Borenswaag en een eigendom van T. de Boer uit Sint-Johannesga en El Hoekstra uit Oosterzee. Nummer 312 in de kooi, Detmer keer Marcus. Tobias van Zweeg. Saai bij Detmer, de moeder is Dagmar van Zweeg. Staan met Saai bij Marcus. Brieder El Posma Borenswaag en de owner T. de Boer Sint-Johannesga en El Hoekstra Oosterzee. De height of the winners 159 en kinship van 18,3. .314. Ties SH, geboren op 20 mei 2022, komt uit stam 2. Heeft een verwantschap van 17,8.
Heeft een verwantschap van 17,5, komt de stam 2 en is gemeten op 1,66 meter. De vader is Friso en de moeder is Anneke van Neel, een stemmerrie uit Bente. Daarachter vinden we Melissa van Neel, een stepreferente merrie van Beert. Is gefokt en in eigendom van KT Hoekstra uit Haske-Horne. Nummer 314, Friso keer Bente. ...314 Ties SH, zijt bij Friso. De moeder is Anneke van den Neel. Starmer zijt bij Bente. Owner en breeder KT Hoekstra uit Haske-Horne. De huidige winnaar van 66 en een kinship van 1.7 T5. ...315 Taco. Taco is geboren op 3 mei 2022. Komt uit stam 15. Heeft een inteelpercentage van 1,17. Heeft een verwantschap van 18,2. En is gemeten op 1,62 meter. De vader is Fouke 520. En de moeder is Miesje van Zanieren. Een stemmerrie van Beert. De fokker is A.W. Notenboom uit Putten en de eigenaar is A. Thomassen uit Lunteren. Nummer 315, Taco, Fouke keer Beert. ...315 Taco, zijt bij Fouke. De moeder is Miesje van Zanieren. De Starmer zijt bij Beert.
Breeder A.W. Notenboom Putten, de owner A. Thomas Lunteren. The height of the width is 162 and a kinship from 18.2. En dan krijgen we inmiddels de laatste uit deze groep in de kooi. Daarna nog 1 groep te gaan op deze eerste bezichtiging hier in Harig. Maar eerst gaan we nog 316 zien. 316, Tycoon Dambene. Geboren op 21 april 2022, komt uit stam 28. Heeft een intilpercentage van 1,76 en een verwantschap van 17,8. Is gemeten op 1,63 meter. De vader van deze hengst is Fouke. En de moeder is Tebbe JS, een sterpreferente merrie van Lolke.
Verderop in de lijn vinden we ook de sterpreferent Dieke van het Veld in de moederlijn van deze hengst. Fokker-eigenaar Earl Le Frison dan bijna. Nummer 316, Fouke keer Lolke. ...316 Tycoon dan bijna, side bij Fouke. De moeder is Tebbe JS. Dus daarmee side bij Lolke. Owner en breder Earl Le Frison dan bijna. De height of the is 163. En een kinship van 17.8. En dit was weer de laatste van deze groep. Gaan we rondstappen en daarna gaan we beginnen met de allerlaatste groep vandaag in de kooi.
Nummer 311. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Zou ook meer nek mogen hebben. De hals is voldoende van lengte, maar wat lichte onderhals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Behalve de lendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is wat hellend en wel voldoende van lengte. Paard zou in stap is hij voldoende ruim. In draf is hij wat op de voorhand. Mag hij meer te dragen, heeft hij wat een hoog ritme. De galop is wat hectisch en blijft daar wel wat neerwaarts in. Nummer 312 wordt ster en gaat door. Nummer 314. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een lange hals die wat horizontaal is. Schouder is een beetje steil. In de bovenlijn is paard sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ook ietsje hellend. Paard is wat recht in het achterbeen. De stap zou wat meer ruimer mogen zijn. En ook wat meer lichaamsgebruik daarbij mogen hebben. In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij wat ruimer draven. De galop is gemakkelijk en met veel souplesse. Nummer 315 is een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn en vooral kruis-lendenpartij zou je sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is wat sabelbenig. De stap is voldoende ruim, maar zou wat actiever mogen zijn. In draf blijft hij wat op de voorhand, is hij wat traag, heeft hij een goed voorbeengebruik, maar mag meer te dragen. De galop is voldoende opwaarts en mist daarin wat ruimte. Hij is boos op me, geloof ik. Nummer 316 wordt nog geen ster, maar mag wel mee door. Het resultaat van de derde groep vanmiddag, 312, ster geworden en door naar Leeuwarden. En nummer 316, nog geen ster, maar hij mag zich nog wel een keer presenteren in Leeuwarden.
Nummer 317, TITK. Geboren op 4 april 2022, komt uit stam 43. Heeft een inteeltpercentage van 2,34 en een verwantschap van 17,6. Is gemeten op 1,62 meter en de vader is Friso 518. De moeder is Odille van Groot Altena, een model AA-merrie van Uldrik. En verderop in deze lijn vinden we Anne Rinske van der Brink, de Stersport AA-merrie van Heinze. Gefokt in een eigendom van J. Krul uit Steenwijk. ...317 TAJK, zij bij Friso. De moeder is Odille van Groot Altena. Een modelmer Shai bij Uldrik. Owner en breeder J. Krul uit Steenwijk. Height of the weight is 162 and a kinship from 70.6. Nummer 317 is Nierat, nakeuring. ...318 Tabe B, geboren op 23 mei 2022, komt uit stam 115, heeft een inteeltpercentage van 0,78. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,5. De vader is Friso 518 en de moeder is Agnes B, een stermerrie uit Tjalke. Verderop in deze moederlijn vinden we Oege van de Wiggerie, een sterpreferente merrie uit Heerke. Ook nummer 318 is niet regelmatig, kan naar de nakeuring.
Hij is gefokt bij Van der Bijen in de Tieke en is in eigendom van Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag. En zoals de heer Hoekstra aangaf, hij mag de baan verlaten. Er staat opgesteld 319. Vitus D. van Rijnwoude, geboren op 15 april 2022, komt uit stam 11. Heeft een inteelpercentage van 1,17 en een verwantschap van 17,7. En hij is gemeten op 1,65 meter. De vader is Voeke 520 en de moeder is Tjitske van Rijnwoude. Een sterprestatie Merrie uit Dries. Daarvoor vinden we dan ook weer Helene van Rijnwoude, de sterpreferente Merrie uit Oltman. Is gefokt bij D. van Vliet in Arnhem en is in eigendom van Vermanen Ede en A. Thomassen in Lunteren. Nummer 319, Vitus D. van Rijnwoude, Voeke keer Dries. .319 Vitus D. van Rijnwoude, saaid bij Voeke. De moeder is Tjitske van Rijnwoude. Staarmes saaid bij Dries. Breeder D. van Vliet Arnhem, de owner van Manen Ede en A. Thomas van Lunteren. The height of the width is 165 and a kinship from 17.7.
320 Tinus uit de Noord, geboren op 21 april 2022, komt uit stam 50, heeft een inteelpercentage van 1,17 en een verwantschap van 18,2. Een schofthoogte van 1,67. De vader is Fouke 520 en de moeder is Bouke van der Hoeve. Het raam zegt een stemmerriet Epke. Verderop in deze merrielijn vinden we ook Frieske van de Boswijk, een sterrensport preferente merrie van Gelhof. Hij is gefokt bij JMP van Lieshout in Mil en hij is een eigendom van A. Thomassen uit Lunteren. Nummer 320. Fouke keer Epke. ...322 UBI van de Sprong. Geboren op 30 mei 2022.
Komt uit stam 43, heeft een intelpercentage van 1,95. Verwantschap van 17,7 en een schofthoogte van 1,67 meter. De vader is Detmer 5,19 en de moeder is Yara S. van der Sprong, een kroondubbel A-merrie uit Pier. En daarvoor hebben we dan weer Sille, de ster prestatiemerrie uit Brent. Hij is gefokt in eigendom van Fleur van Kempen en Elle van Kempen uit Rijkevoort. Nummer 322, Detmer keer Pier. Als laatste vandaag hier los in de kooi. Na 6 dagen eerste bezichtiging Jonge Hengsten 2024. ...322. Uwe I. van der Sprong, side bij Detmer. De moeder is Yara S. van der Sprong, Crownmare, side bij Pier. Owner en breeder Fleur van Kempen en Elle van Kempen, Rijkevoort. The height of the width is 167 and a kinship from 17.7. En dat was de presentatie van 322. De laatste na 6 dagen keuring hier in Harig. Afgelopen maandag begonnen bij nummer 1 en dit was nummer 322. Ik denk een hele mooie collectie door naar Leeuwarden. Het precieze aantal weet ik niet, maar ik denk dat we om en nabij de dikke 120 zitten. Maar we wachten eerst nog even af wie er uit de laatste groep zich nog daarbij kunnen voegen. Niet meer. 3 stuks terug in deze laatste groep vandaag. Even weer een verzoek. Als u straks weggaat,
Kijk even om u heen of er nog bekertjes, lege bekertjes of flesjes staan. En zou u die even in de prullenbakken willen deponeren. Dat scheelt weer veel werk voor de vrijwilligers van de manege. Dus als u even om u heen kijkt en lege bekertjes en flesjes meeneemt. Daar zijn ze ontzettend blij mee als u dat doet hier vanuit de manege. De laatste groep. En voor ik deze ga bespreken wil ik toch heel veel mensen nog even bedanken. Ik dacht dat wij een zeer vlot lopende keuringen hadden over alle 6 dagen. Een leuke hengsten hebben doorverwezen en het was ook allemaal prima verzorgd. Ook de mensen achter de schermen. Ik denk de dames op kantoor die hebben verschrikkelijk veel werk verzet dat het toch allemaal weer voor elkaar kwam. De bezetting is niet zo groot, dus ik denk dat ze een hele grote pluim verdienen daar. Ook de mannen die de aanvoer regelen. Onze ringmeesters, geweldig goed werk gedaan. De mensen in de kantine. En voordat ik mensen vergeet. Ik denk dat we met z'n allen heel veel hebben gedaan om dit tot een goed einde te brengen. En ik denk mijn collega's, we hebben plezierig gekeurd. Ook gezellig gekeurd, serieus gekeurd. De mensen in de kooi, ook bedankt. En diegene die ik dan vergeet, ook bedankt. En de speakers, die zou ik niet vergeten, die zet ik daar boven. Fotografen. Nou, dan heb ik ze denk ik allemaal wel een beetje gehad. Maar diegene die ik niet gehad heb, niet getreurd, u wordt ook bedankt. En u als publiek, het was lekker rustig op de tribune. Ik hoop dat u genoten heeft. En misschien tot volgend jaar, je weet soms nooit. Ik begin met het nummer 319. Wordt nog geen ster, maar gaat wel door. Nummer 320 wordt ster en gaat door. Nummer 322, een paard met een voldoende edelhoofd. De hals is voldoende van lengte, ook goed van stand. Schouder is ietsje stijl, in de rug en de lendenpartij is hij sterk. Kruis kon iets meer lengte hebben. De paard zou in stap, is hij wat kort. De voorbeenstand was ik nog vergeten, daar zou hij wat correcter in mogen zijn. De stap is wat kort, wel actief. In draf blijft hij op de voorhand, mag hij meer te dragen. In een galop blijft hij ook wat neerwaarts, voldoende ruim gesprongen. Dankjewel Piet. Voor de uitleg van de laatste groep. 319 door, maar nog niet ster en 320 door.
Dankjewel iedereen. Wel thuis. Kijk nog even om u heen. Neem graag even het afval mee wat op het bankje staat. Zodat ook de mensen van de manege vanavond lekker op tijd naar huis kunnen. Het was een lange week, 6 dagen lang. Iedereen bedankt en wel thuis.